en zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Hartelijk welkom in deze dienst waarin we het heilige avondmaal mogen vieren. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van onze gemeente naar Doekelen en Sjoukje Brangesma. Na de dienst staat de koffie klaar. De eerste collecte is de avondmaalscollecte en deze is bestemd voor de diaconie. Onze tweede collecte is bestemd voor de kerk. De organist is vandaag Ernst Walstra en de lector ben ik zelf. Voorganger is dominee Tietje Hipma en ons intochtslied is Psalm 92, vers 1, 2 en 3. Wij zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst. Laat us nou stil worden en us het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat us help is in de naam van de Eeuwige, die het hemel en de aarde maken had, die trouw bloot ont in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genade maar je me wezen en vrede van God is heid, van de Heer Jezus Christus
in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, fijn dat we hier van de morgen bij elkaar wezen kunnen. Ik verboem met de mensen die thuis mij deze dienst beleven. Dat wij op jaren maaien naar het woord van God. En dat wij onder tafel proeven maaien van zijn liefde, zijn leven dat er jouwt in breed en wien. En dat wij zo opnieuw verbonden wezen maaien met God en met elkaar. En wat is dat kostbaar in ons leven, dat we altijd opnieuw uit die verbinding leven maaien, dat dat de hoop van ons bestaan is. Zo willen wij aan het begin van de dienst maar ook bidden en dus leven lezen in de handen van de Heer. Zullen wij bidden. Eeuwige, liefdevolle God. Hier komen wij bij jou. Mensen ben van jou. En jou kennen elk van ons bij naam. En jou weten wat er in ons leeft. En jou weten wat er in ons wereld gebeurt. Want alles is in jouw handen. En bij ons zijn er allerhande vragen, Heer, waarom als het leven gaat, zat het gaat. En waarom er nog zoveel tjuster is. En hoe het al hier komen zal. Maar Heer, wij willen vertrouwen. Wij stellen ons vertrouwen op jou. Jou die ons leven vorm jou. Mijn liefde en mijn barmhartigheid. Heer, zo willen wij bidden voor elkaar, voor alle mensen om ons heen. Wij bidden om mensen die het ziek binnen en zwaar hebben. Wij bidden voor mensen die het verdriet hebben en gemis. En we bidden, Heer, ontferm je jou. Wij bidden voor alle mensen die het leven moeten in situaties van oorlog en geweld, terreur en angst. Van vervolging en dreiging. En wij bidden, Heer, ontferm je jou. Wij bidden om alle mensen die het paard net meer weten. Die het bang binnen, die het verslaan binnen, die het depressief binnen, zodat het niet wordt. Die het geen moed meer hebben. En wij bidden, Heer, ontferm je jou. Heer, jou binnen in de wereld komen, maar licht en liefde en leven. En wij bidden dat je op een bier wezen maar in ons bestaan. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Wij willen nou de lofzongen van de Heer, maar de woorden van gezang 280, vers 1, 3, 4 en 6.
Wij willen nou, voordat we uit de Bijbel lezen gaan, bidden om Gods Heilige Geest. Heer is God. Jouw woord wie aan het begin. Een woord van lucht en leven. Een woord waar alles toch ontstaan is. En jouw woord is in het midden, in Jezus Christus, uw Heer. Meeske worden onder us. Vol van jouw liefde. Om us delen te laten in jouw heil. Om us thuis te brengen bij jou. Heer, jouw woord komt aan het eind. Een woord van hoop en van toekomst. Een woord dat wij verste groen van onder de voeten krijgen. Wij willen jou danken, Heer, voor dat woord. En wij bidden om jouw Heilige Geest, die het leven maakt. Die het ons oorvuurt. Een wind die het toch eens heen waait. Heer, dat wij jouw woord jaren en verstaan maken. En dat het in ons werkje zit. Dat wij meer en meer vormen willen maken als ben van jou. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Ik mag u voorlezen uit het Nieuwe Testament, Matthäus 5, vers 1 tot 10. En daarboven staat bergreden. Toen hij de mensenmassa zag, ging hij de berg op. Daar ging hij zitten met zijn leerlingen om zich heen. Hij nam het woord en onderrichtte hen. Gelukkig wie nederig van hart zijn, want voor hen is het koninkrijk van de hemel. Gelukkig de treurenden, want zij zullen getroost worden. Gelukkig de zachtmoedigen, want zij zullen het land bezitten. Gelukkig wie hongeren en dorsten naar gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. Gelukkig de barmhartigen, want zij zullen barmhartigheid ondervinden. Gelukkig wie zuiver van hart zijn, want zij zullen God zien. Gelukkig de vredestichters, want zij zullen kinderen van God genoemd worden. Gelukkig wie vanwege de gerechtigheid vervolgd worden, want voor hen is het koninkrijk van de hemel. Zingen we nu, even kijken, lied 800, vers 1 en 3.
Gemeente van uw Heer Jezus Christus. Je moet maar wel luisteren naar die eerste woorden uit de bergrede. In Matthäus 4 vond er mij zo aan, ben al je woorden bij elkaar gebracht die Jezus uitspreekt. En werd van, wat zijn we dat het is maar de groenwet is van Gods koninkrijk. Ja, het fundament waarop Gods koninkrijk bouwd is. En dat begint met de lokkigprijzingen. Zalig stond er in de oude oorzettingen en gelukkig staat er nou. Ik heb van deze diensten even opzocht, gewoon even googlen op geluk, wat er dan naar voren komt. Het eerste wat er naar voren kwam, was van de geluksvogels die het bij een of andere loterij 450.000 euro winnen kunnen. En dan kwam er een Wikipedia geluk, hoe wat geluk al je budgetten kan. En dat weer onder oren dus een soort tevredenheidsgevoel en het afwezig zijn van lijden of pijn. En dan weer er nog iets voor het boeddhisme en iets voor nog iets was. En dan weer iets van een coachingbedrijf, over de 10 mogelijkheden stappen om bij het geluk te komen. Maar er is toen helemaal niks voor Jezus. Helemaal niks. Dus toen ik nog, dat kan ik zien op verschillende plakken, dat 50% van uw geluk, dat komt door uw genen, dat erven we. En 10% komt door uw karakter. En 40% daar kunnen we zelf iets van doen. Dat stond er ik nog. Maar nou dit. Gelukkig. En ik wil eerlijk zijn dat het evangelie een hele oren waai wiest. Want dat begint net over een tevredenheidsgevoel of verdienst te worden, of dat we blij zijn, of dat we geen pijn en lijden hebben. Maar dat begint met gelukkig de nederige van hart. Daar ben verschillende oorzettingen van in. Dus in de oude oorzetting er stonden de armen van geest. En het evangelie van Lucas had alleen maar de armen. Maar dat zijn oorzettingen uit het Hebreeuws van de armen, de ootmoedigen. De ootmoedigen zijn de hoogmoedigen. Dus die waai van het evangelie is net dat wij steeds heger komen matten in hegere gelukssferen. Maar juist dat wij oordalen. Dat wij oordalen. Het is het evangelie. Je had het zo mooi op een rietje zetten hoe dat gaat. De waai die het wezen wordt in het evangelie is de waai van eermoede. Eermoede van God. Van vernedering, dus steeds leger. Alles aanlezen, lezen. En dan de nederigheid. Dus dat is de nederig van hart. En wat betekent dat? Ja, nederig van hart betekent eigenlijk dat je witte, dat je zelf niet hebt, maar dat God je alles jouwt. Opeens denk ik gewoon, dat is ik het einde volgens mij van dat versje van Amanda Strijdom, dat pelgrimsgebed. Ik heb niks, u maakt mij rijk. Dat is nederigheid. Nederig van hart. Dus de jermoede, de vernedering, dus dat je eigenlijk, ja, dat je net probeert steeds een trapje heen te komen, maar dat je juist sjugge wat eronder is. En dat is de waai die Jezus komen is. Alles uit handen Jan, het trapje aangaan om bij de mensen te komen die het onder oren binnen. En om daar de liefde van God te brengen. In alle uithoeken, in alle hichten en lichten. Voor elke een. Dat is de waai van het evangelie. En de waai die als gevaarlijk aanjongen wordt,
De waai die het ons oorbrengt van God, dat is kijk het omgekeerde. Dat is de rijkdom. Want dat brengt dus bij van, oh, dan redden we zelf wel. Als we rijk binnen, dan kunnen we naar de dokter en dan kunnen we zoemlo en we kunnen eten en drinken en we kunnen het huis kopen en een auto en alles wat ons hartje begeert. En dan ben je gelukkig. Maar dat brengt dus net bij God. Niets meer te wensen en toch niet gelukkig. Zo'n uitspraak is er, zo'n boek is er. Dan kun je alles wel hebben, maar dat maakt het dus net gelukkig. Dus de rijkdom maakt het net gelukkig. Rijkdom, het gaat over de vernedering, de eerzucht, dat we altijd een stapje heger moeten. Dat we vergelijken met oren en hoe het dochtiert en ik maak het toch meestal zo goed, dan nog een beetje beter. En ja, we moeten wel waardering krijgen voor ons dingen, want dat we daarvan besteden, dat wij het goed doen. Maar oei, wat is dat dan wankel besteden? Want als er dan kritiek komt, dan ben we nergens meer. Als is namen toch het slik gaat. De eerzucht. En dat paadje eindigt bij de hoogmoed. In plaats van de ootmoed, de hoogmoed. Dat wij onszelf menen te redden. En dat we God net meer nodig hebben. Dus de waai van rijkdom, eerzucht, hoogmoed. Of de waai van jermoede, vernedering en de nederigheid. En dat laatste, dat brengt dus bij die zaligspreking, bij die lokkigprijzingen. En wat we dan zeggen bij al die lokkigprijzingen is dat of het gaat juist om de dingen die we net hebben, de dingen die we missen en wat we naar verlangen. Dus de treurenden die het eerste willen zeggen. De vredestichters die het vrede stichten als er juist geen vrede is. De mensen die het honger en dorst hebben naar gerechtigheid. De mensen die het om de gerechtigheid vervolgen willen. Dus al die dingen juist die we missen en wat we naar verlangen, wat we naar uitzoeken. En de dingen die er wel binnen in de lokkigprijzingen, dat is net van Sjoch Meijers, maar dat is de jermoede, de nederigheid. Het is de zachtmoedigheid. Ik denk eens aan die woorden dat Jezus zei van, kom bij mij als je wurg en beladen binnen. Ik zie hem rest, Jan. En leer van mij dat ik zachtmoedig ben. En nederig van het. Dus de nederigheid, de zachtmoedigheid, barmhartigheid en zuiverheid. Dat binnen dus maar de kwaliteiten die de lokkigprijzingen omprijzen. Nederigheid, zachtmoedigheid, barmhartigheid en zuiverheid. En laten we nou eens op ons hinnen zien, in de vrouw om ons hinnen, wat er gebeurt en wat er onprijzen wordt. En dan kunnen we het verschil velen, denk ik. En eerlijk zijn, maar ik was zeggen dat ik viel me daar best wel terug onvochten, terug alles wat er in de vrouw had vregen werd. En dit en dat, en zus en sa en beter en heger, dit en dat. Maar wat is het dan goed om deze woorden te lezen, hè? Dat het gaat om nederigheid, zachtmoedigheid, barmhartigheid en zuiverheid. En daar heb ik genoeg van. En dat elke snijden en elke dag waarop wij bedenken dat de kernwaarden binnen in ons bestaan. In plak van alle roppen en razen in de wereld en alle
eersken, om heger op te komen en dit of dat. Dat we dus daarbij bepalen maaien. Ik moest van de week denken, ik weet net hoe het van naar voren kwam, maar in Romeinen 5, het begin, daar staat een soort trapje. In de nieuwe oorzetting, dan gaat het ik over gelukkig prijzen, maar daar staat eigenlijk roemen, het oude woord roemen. Ik roem in God, dus ik prijs mij gelukkig in God. Maar dat is een mooi trapje, want Paulus schreeuwt van, wij binnen rechtvaardigen toch het leeuwen, toch het vertrouwen, is het denk ik. Dus wij binnen rechtvaardigen net omdat we zelf wat voorstellen, maar omdat wij vertrouwen, wortelen in Gods liefde. Dat redt uw leven. En dan zei Paulus, dat niet alleen, we prijzen ons zelfs gelukkig onder alle ellende. Dus we binnen net gelukkig dat we tevreden enzovoort binnen, maar juist ik in de ellende, want hij zei, ellende leidt tot volharding. En volharding leidt tot betrouwbaarheid. En betrouwbaarheid leidt tot hoop. En die hoop zou niet worden beschaamd, omdat Gods liefde in ons hart uitgegoten is door de Heilige Geest. En ik denk dat dat een trapje is wat we onthouden maken. Een trapje wat baseren is op die lokkigprijzingen, op het evangelie van Jezus. Dat wij juist in de ellende, de liefde van God vinden. Want in die ellende leren we volharding, leren we het uit te houden. Net maar wat er in de wereld keer is, maar met die diepe liefde van God. Ellende, volharding, betrouwbaarheid. Dus net de corruptie en het op de schouders van orden proberen heen te komen, maar betrouwbaarheid, dat mensen op je bouwen kunnen, omdat je zelf wortelt in de liefde van God. Ellende, volharding, betrouwbaarheid, hoop. Dan komen we bij de hoop. In uw verhaal te daar ben genoeg dingen dat je zegt, het is hopeloos. Zal dit ooit nog wat worden? Hoe komt het met de wereld? Maar dit trapje, baseren op de liefde van God, dat brengt dus bij een hoop die net kapot te krijgen is. En door deze hoop, zegt Paulus, deze hoop zal niet worden beschaamd, omdat Gods liefde in ons hart is uitgegoten door de Heilige Geest. Dat is waar wij uit leven maken, mensen. Door het woord van God, door het leven van Jezus. Dat wij in alle ellende de volharding leren. Dat wij de betrouwbaarheid leren. Dat we de hoop vinden die te wortelt in de liefde van God, die toch de geest in ons uitjitten wordt. En dat is een geschenk, dat is een genade. Ons leven bouwt op Gods genade. Die liefde die hij in ons uitjit. En daarvoor komen we elke snaar weer bij elkaar. En dat moeten we dus elke dag weer bedenken, dat wij daaruit leven. En dat is dus de kracht, Jan. Om te leven als ben van God. Om te botsen. Om de vreugde te bewaren. Om orenmeisken bliedend te zijn. Om te delen met elkaar. Samen wij leven voor Gods aanblik. Als broers en zusters van elkaar.
En Paulus zei verderop in de Romeinenbrief, zei hij van, de schepping die smacht ernaar dat de been van God openbaar wordt. De schepping smacht ernaar dat wij zo als been van God leven. Zo zal het koninkrijk van God groeien. En wij maar uitzien naar de komst van de Heer die het koninkrijk volmaatje zal. Dat feest, daar proeven wij het al van. En dat maakt het dus gelukkig, mensen. Daar vinden wij het echte geluk. En ik hoop je en bid dat wij dat geluk proeven maken in onze gemeente en dat we dat bewaren maken in ons leven. Amen. Wij willen nog maar ook een lied zingen. Gezang 968, vers 1, 2 en 5.
Dan maken we nou maar ook dankje en bidden. En ik wil je vraag je, is er iets waar hem zegt, ik heb wel weer van bidden of dankje, Joet? Ja, ze zullen van het weekend wel ziek om dat jonkje, hè? Hm? Ja. Ze ziekje nog om hem, hè? Ze geven weer op mij ziekje, ja, ja. Wiemer je het heeft. Ja. Ik neem me wel weer het vanmorgen even door, hè? De blomkes van het avondmaal, die gaan elke keer bij Meesketa. En dus kijk je ze bij Boukje Zwart, die is les weer vol. Dus ze is gelukkig net een minuut de tijd trekken, maar die heeft wel les van haar hart, dus die hoorde ik net wijzen. En dan mevrouw de Bruin, die is les ik vol. Gelukkig is dat wel aardig de goede kant op, maar mevrouw de Bruin, hè, die ben ik, daar zit ze maar bij. En Moeike is 90 win. Ali is 90 win. Nou, ja, dat is prachtig. Daar willen we van danken. Dat is toch fantastisch, ja. Ja, dat is mooi. Ja, prachtig. Ja. Ja. Zullen we danken en bidden. Heer is God. Heid in de hemel. Dank u wel dat wij je wijzen mogen als broers en zusters. Dat wij je sterkje laten mogen, toch Jovit. Toch de liefde deelt aan de tafel. Toch de mierskip die wij in jouw naam vormen mogen. Wij willen jou danken voor al het goede dat wij met elkaar delen mogen. En zo willen wij ook danken dat Ali Pats haar 90ste Jitsi vieren mocht. En vooral hier dat jou daar altijd in aanwezig wezen wonen en binnen. In haar leven, maar ook in uw leven hier. Daar willen wij voor danken. En bidden om jouw zegen. Wij bidden, Heer, van mensen die het ziek binnen. Van mensen die het krijgt ziekje. En zo willen wij de namen nemen van Boukje Zwart. En van mevrouw de Bruin. En van andere mensen die wij in uw gedachten hebben. En wij bidden, Heer, om jouw nabijheid, om jouw jacht. Wij bidden voor deze vrouw, Heer, met zoveel mensen oorbanen, zoals dat neemt wordt. Burn-out. Dat mensen zo onder het ziekje binnen. Dat ze er helemaal uitputten van uit. En Heer, wij bidden dat mensen jou vinden maaien. Jou vielen maaien als het fundament van haar leven. Als de groen dat wij in wortelen maaien. En stevig steen. Heer, zo bidden wij voor deze vrouw en voor alle moeilijke dingen dat we van jaren en sjuggen. Wij willen jou het ik bidden, Heer, voor de ziektocht die zo opnieuw beginnen zullen deze weekend met dat jonkje, Wiemer. Heer, dat hij voelde mij. En dat er zei ik toch alles in die treest wezen mij, Heer. Maar boppen alles dat wij weten mij, dat elk mensje ben
burgen is in jouw hand. Wij bidden, Heer, van jouw kerken, hier en op oren plakken in het raad. Heer, jou weten van uw ziekten, van uw verlangen. En wij bidden, Heer, dat wij u lokkig vielen maaien. Toch jouw goedenijs. En dat we daarin stevig staan maaien. En groeien maaien in volharding, in betrouwbaarheid, in hoop en in liefde. Heer, in de stilte willen wij sissen wat een oor net van u sissen kan. En jaren naar jou. Wij bidden, Heer, jaar en verjaar uw gebeden. In Jezus' naam. Amen. Dan is het nou tijd voor de collecte en daarna gaan wij het hele nachtmaal vieren. Oh nee, ja, wacht ze nog maar even, hè. We doen eerst het tafelgebed en dan hoeven we de mensen in de kring. Ja, sorry. Je mag nog even zitten, je blijven zitten. Wij mogen nou het hele nachtmaal vieren.
En de Heer zelf die nodigt dus uit op zijn tafel om het breed en de beker uit zijn hand te ontvangen en zat te delen in zijn liefde, in zijn leven. Wij willen nou eerst het tafelgebed bidden en zongen en daarna zullen de diakenen je in de kring noegen. Dan zongen we nog een lied en dan delen we het breed en de beker. En dan wil ik je een vreetje, de diakenen die brengen het roen. Maar dat we dan even wachten hier op elkaar, dat iedereen wat heeft. En dan eten we met elkaar en dan drinken we met elkaar. Wij willen nou met elkaar bidden en tandje. Heer is God, wij zegen je jouw namen. Omdat jou is vasthouden, oerdaai en in de nacht. Omdat jou trouw blijven aan al jouw mensen bent. Omdat jou is te meer te komen. Maar genezing en bevrijding in Jezus Christus uw Heer. Omdat jou toch eens hinnenstremen en u oorvuur je met de adem van jouw heilige geest. En zo stiegt uw stem boven uzelf uit. En mij alle getuigen van de gemeente. Mij alle heiligen. En alle die het leven hebben en leven in volharding. In vertrouwen, in hoop en liefde. Willen wij jou de loftas jongen en de dank. Amen. Wij zongen gezang 404 vers 1 en 4. In de nacht dat de Heer Jezus oerlever werd, toen nam hij het breed, hij sprutste het dankgebed uit, hij brutste het breed en hij zei, dit is mijn lichaam van Jemme. Doch dit elke keer opnieuw
om mij te betinken. En ze nam er na het maal ik de beker. En hij zei, deze beker is het nieuwe verbond, de nieuwe verbinding, die toch mijn bloed sletten wordt. Doch dit elke keer als je der u drinken, om mij te betinken. En nou wij het hele nachtmaal vieren, doen wij wat de Heer Jezus zijn het. Wij betinken Christus, us Heer. Zijn Deer verkondigen wij, zijn opstanding belieden wij en zijn toekomst verwachten wij. Amen. Kom, Heer Jezus. Amen. Wij willen nou bidden om de Heilige Geest. Kom, Heilige Geest van God. Geest die het heel maakt. Geest van libben, van insjoch en beweging. Troch brek us hopelezends. Ontstek in us het verlangen. Laat us het een branden in wierheid. En maakt je us één lichaam van Christus. En wij bidden, Heer Jerus, als wij maar elkaar de woorden bidden die Jezus us joen het. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan komen wij nou in een kring bij elkaar om het breed en de beker te delen. De diakenen schreeuwen uit noegje. Zat de opstiende Heer zijn leerlingen, zijn vrienden begroet op de Peerskadag. Dat er toch de dichte dwarren heen kwam in hun midden en zei, vrede van je me. Zo mooi wij elkaar ik begroet ze, maar de
vrede van Christus. De vrede van Christus van Jimme. De vrede van Christus. De vrede van Christus. De vrede van Christus. De vrede van Christus. En dan willen we nou maar ook weer een lied zongen. Brood hier gedeeld om het leven. Het breed dat wij brekken is meerskip maar het lichaam van Christus. Bedenk, Iet en jou, dat het lichaam van uw Heer Jezus Christus joen is staal verslijne verzoening van alles zonde, van alles wat brutsen hier.
De beker van de tanksissing, die twee tanksissend zegenje, is mierskip maar het bloed van Christus. Neem de beker, drink eruit. Betink en leo dat het kostbaar bloed van uw Heer Jezus Christus vergeten is dan volslaine verzoening van al uw zonden, van alles wat stikken wil.
Wij willen nou maar ook voor dank je. Heer is God, wij sissen jou lof en dank. Voor deze meerskip, maar jou. Door het lichaam en bloed van uw Heer Jezus Christus. En dat wij zo één lichaam vormen maken in deze wereld. Eén lichaam van Christus. Jouw koninkrijk dat komt en dat er al is. En wij bidden, Heer, dat deze meerskip in us altijd sterk wezen mag. En dat wij zo wezen mogen wat wij binnen ben van jou. En dat wij zo ik toegewezen mogen van jouw komende koninkrijk in deze wereld. Wees zo mooi is, Heer, dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Wij willen nou maar naar uw loflied jongen, maar het laatste lied, O God, O Geest, O licht waar ze blinken, hoe strelend, alle nacht en nood.
Het is een soort onvollendete. ja. Maar heel mooi, Ernst. ja. Ja, wat fijn dat we samen elkaar wezen mochten. Ik maar verboen met de mensen thuis. Dat wij proeven maken van het wut, van de liefde van God. En dat wij zo de nieuwe weken weer ingaan maken. Bemoedigen terug de belofte van God. En terug de zegen, zien goede worden, dat wij dat zegen wezen maken. De genade van uw Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest, wees mij hem alleer.